als klein optredentje. Apart maar gewoon een lijn waar ik wil zitten. Bedankt. Kenya yetu hakuna matata. Jambo wana, jambo wana, jambo wana, jambo wana, jambo wana, hakuna matata. Habari gani? Hakuna matata. Nzuri sana, hakuna matata. Kenya yetu hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata. minder geld toch een grote bijdrage kunnen leveren aan kunst en cultuur in deze stad. Sluit niet uit dat dat betekent dat we dit gebouw moeten verlaten. Daarom zeg ik nog van harte welkom in dit gebouw. Als dat plaatsvindt, dan proberen we sowieso een aantal activiteiten hier wel te laten voortbestaan. De presentaties zoals we de ruimtes hebben, zoals we nu hebben. Dat zal dan ook op z'n vroegst zijn in de zomer 2012, want we gaan vanaf september tot aan de zomer 2012
wel weer een fantastisch, ja, we zijn een school onder Limburg, schooljaar maken. En we doen er zoveel mogelijk aan om ieder die iets heeft met kunst en cultuur, om die hier te ontvangen, te enthousiasmeren. En niet in de laatste plaats is dat Harriet, die ongelooflijk actief is in wijken, op scholen ook, in allerlei overlegstructuren en initiatieven waarvan dit er één is. De Dag van de Dialoog wordt door ons van harte ondersteund, maar met name gepersonificeerd door Harriet. En die doet het al een paar jaar met heel veel succes. Onze groep is ook vanuit Harriet ontstaan. Nou, zie je wel. Dus misschien zou ik wel moeten zeggen, het is een van de pijlers onder de kunstlinie. We zijn er ook heel erg blij mee. Ik hoop dat vanavond weer een hele goede avond wordt. Ik blijf niet tot het eind. Ik blijf tot aan het eten. Ja, ik moet ook de gedeugde van de ik zou zeggen, maak daar iets heel erg moois van. Als we jullie kunnen helpen, in welke vorm dan ook, voor de komende tijd. Binnen onze mogelijkheden zijn jullie altijd van harte welkom. Ik zou ben je al in dialoog geweest met die politiek? Om te kijken of daar nog mouw aan te passen is, al die donkere wolken boven jou en ons hoofd. Een dialoog is een tweerichtingsgesprek. En zo voelde het niet. Soms niet, soms wel. En dat gaat een beetje zo. Goed. We gaan kijken of we in ieder geval vandaag met elkaar in dialoog kunnen. En ook bijna elke dag hierna zou ik zeggen. Maar zeker op 9 november gaan we het weer doen. Zoals we het inmiddels al een aantal jaren doen hier in Almere. En dat initiatief, en het is overigens puur toeval dat we hier in de Rabobank foyer staan, maar dat initiatief, dat draagt de Rabobank echt een heel warm hart toe. Voor degenen die mij niet kennen, dat zijn denk ik de meeste, ik ben Natal van Rijn, directievoorzitter van de Rabobank in Almere. En ik heb lang moeten werken om te ervaren dat de dialoog eigenlijk de beste oplossing is om met elkaar over allerlei vraagstukken te praten. Het Actief Burgerschap Award. Wij dus, jullie dus. En gefeliciteerd met deze prijs. Ja, uiteindelijk is dat... Dialoog op Poolse Landdag, wat wordt het dan? Maar er is vast al over nagedacht. Kan ik mij iets bij Je voorstellen? begint ons te kennen. Volgens mij, heb ik begrepen, Annette, is het thema hier ergens verborgen? Ja, dat klopt. En waar zou het verborgen kunnen zijn? Stuiter jij daar? Dat ik het nog wel Je weet. weet dat je Echt hullen? Ja, dat wil ik. Dat ik pas op de bijna vol in brand. Ik hou nog even in spanning, hè, want... Je wil nog een goede roffel natuurlijk erbij, hè? Ja, dat wil ik zeker.